What's up guys, welkom bij onze nieuwe vlog. Kijk Sam. Oké, nu zijn ze er niet bij, want ja, ze moesten naar huis. Oké, maar nu ga ik even mijn fietsjes laten tonen. Deze is met water in. Deze is met strijkparels in. Deze is met tandpasta. Deze is met zeep. Dit is eigenlijk zo'n balken dat je kunt doorduwen zo. Kijk. Dit is een lege holleke. Dan duw je deze bijvoorbeeld nu. Nu ga ik bijvoorbeeld deze duwen. Duw je dan naar daar. Dan duw je die naar... Wacht even hè. Dan duw je die naar... daar. Dan duw je die naar daar. Duw je die naar daar. En duw je die naar daar. En dan heb je terug het goede. Dit kennen jullie wel al. Allemaal. Fidget spinners. Hier heb ik nog een fidget spinner. Wacht even hè. Hier, kijk, ik heb hier nog een fidget spinner. Oké, dat waren eigenlijk ongeveer mijn poppets. Oké, dan ga ik nu deze video afsluiten hè. Doei.